staan. We hebben nog vele mooie optredens voor u klaarstaan en nodig u uit om te genieten van dat wat komen gaat. Dus laten we vooral doorgaan met het vervolg van de show. Met hun rijke confettikleuren en daarnaast ook een mooie en bijzondere klankkleuren brengen zij in ieder geval prachtig mooie songs ten tonele. En zo ook hier vanavond. En ze gaan vanavond een liedje zingen en dat heet We're Gonna Put On A Show. Confetti, dames en heren. We're
Ze blijven samenwerken inderdaad. Prachtig samenwerken tussen Euterpe en Confetti. En nu door naar een toch wel ontzettend succesvolle hit in 1983. We gaan een stukje terug in de tijd. Dit was een liedje waar vooral heel veel synthesizers te horen waren. Dat wordt nu anders. Juist de combinatie van de prachtige stem van onze soliste Caroline de Schrijver met het orkest van Euterpe zorgt ervoor dat er een onvergetelijke weergave van What a Feeling uit de film Flashdance wordt gemaakt. Mag ik een daverend applaus voor Caroline de Schrijver en Euterpe, dames en heren. Ook nog vandaag een applaus voor Rosa Poels, dames en heren. Schitterend. Dankjewel, Rosa. What a feeling inderdaad. Ondertussen maakt Zandkoor Mix zich klaar voor het volgende optreden. En terwijl zij zich voorbereiden, is het misschien wel goed om heel even iets te vertellen over Zandkoor Mix. Want zij zijn de afgelopen jaren enorm gegroeid. Vanaf 2015 is Jacqueline Feyenoord
bezig met het inspireren en het enthousiasmeren van jongeren en volwassenen om meer te zingen. Onder haar bezielende leiding is het dan ook is het doel van ieder optreden ook om plezier te maken en te genieten. Te genieten op het podium, maar ook te genieten en andere mensen te inspireren om ook te gaan zingen. Ja, mag dus zometeen volop meegezongen worden. Laat dat duidelijk zijn. En vanavond staat Arabian Nights op het programma, dames en heren. Een onderdeel van de magische musical Aladdin. Mag ik een applaus voor Zangkoor Mix en Tim.
financial system is a work of genius. I couldn't do it if I tried, and I've tried. Who lives, who dies, who tells your story? President Madison took our country from bankruptcy to prosperity. I hate to admit it, but he doesn't get enough credit for all the credit that he gave us. Who lives, who dies, who tells your story? Every other founding father story gets told. Every other founding father gets your old. And when you're gone, who remembers your name? Who keeps your flame? Who tells your story? Eliza, back in the narrative. Eliza, wasting time on tears. I live another 50 years. It's not my Eliza. Soldier by your side. She tells your story. I'm trying to make sense of your thousands of pages of writing. She really do write like you're running out of time. Angelica, when she's alive, we tell your story. She's really true to hear you. Heated emotion of crying outside. And I'm still not through. I ask myself, what would you do if you had more time? The Lord in His kindness gives me what He always wanted. He gives me more time. Alice comes to me, see for Washington Judge. Tells my story. I've begun against slavery. You would have so much more if you only had time. And when my time is up, have I done enough? Will they tell my story? Can I show you what I promised of? The orphanage, the first private orphanage in New York City. The orphanage, I raise hundreds of children. I get to see them growing up. The orphanage, I see you every time. Will they tell your story? Can't wait to see you again. It's only a matter of time. Will they tell your story? Who lives, who dies, who tells your story? Will they tell your story? Who dies, who tells your story? Complimenten, dames en heren van zangkoor Mix inderdaad. We gaan door. We gaan door met de volgende zanggroep en dat is Confetti. Wordt even, Mix gaat van het podium af en Confetti komt zo meteen op, die gaan zich voorbereiden. Dus ik vertel heel even iets over Confetti, want misschien dat sommige mensen daar niet zoveel van weten. Confetti is van oorsprong een Venraadse zanggroep. En ze zijn ongeveer gestart vanaf 1990. Ze is actief. Als zanggroep kreeg ze steeds meer de behoefte om in close harmony te zingen. En ik weet niet hoe het met u is, maar ik wist niet meteen precies wat close harmony was. Ik kon me er niet bij voorstellen, maar ik heb het even opgezocht. Close harmony is een zangwijze waarbij, ik lees het even op hoor, waarbij verschillende stemmen en tonen elkaar dicht volgen. En vervolgens binnen de akkoorden veel wrijving ontstaat. En het blijkt dus dat die wrijving ook bij klanken glans naar voren komt inderdaad. Een bijzondere kenmerkende klankkleur is wat naar voren komt. Iedere stem binnen het ensemble is dan ook even belangrijk. Voor het volgende element van de show staat er een prachtige versie klaar. Een prachtige versie van een musical-programma. Een musical die mijn kinderhart misschien wel een sprongetje heeft doen maken in het verleden. Het is namelijk een musical waar het dierenleven vanuit een leeuwenwelpje wordt bekeken. Inderdaad, luistert u mee naar de mooie en bijzondere klanken van natuurlijk Euterpe, maar ook Confetti met hun versie van The Lion King.
Schitterend. Schitterend. Prachtig. Dank voor deze prachtige versie van The Lion King. It brings back memories. Dat geldt voor mij in ieder geval. Het arrangement voor het volgende liedje, Feeling Good, is geschreven door onze dirigent, Tom Krozen. En dit liedje werd door Nina Simone en Michael Bublé wereldwijd bekendgemaakt. En vanavond wordt het gezongen door Don Mulders in samenwerking met Euterpe. En voor de duidelijkheid, dit liedje komt inderdaad uit de musical The Roar of the Grease Band. Mag ik een applaus voor Don Mulders en Euterpe, dames en heren. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling good. River running free, you know how I feel. Blossom on a tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me. And I'm feeling dragons flying out in the sky.
die wet van jou niet beschrijven en voldoende is inderdaad. Ja, dames en heren. We gaan al richting het einde van deze musicals in concert. Time flies when you're having fun, zoals ze dat zeggen. En om vanavond mooi af te sluiten, dachten we dat we even stil zouden staan bij de musical The Prince of Egypt. Met een bijzondere lied, When You Believe. Thank you.
en heren. Ja, dit was het dan. Oh, dat wil ik eigenlijk even horen. Oh, precies. Hebben jullie een mooie avond gehad, dames en heren? Goed zo. Top. Fijn om te horen. En ik zou graag willen vragen aan achter de coulissen of iedereen heel even het podium op zou kunnen komen die meegewerkt heeft aan vanavond. Want dan kunnen we ze met z'n allen even bedanken. Wilbert, mag ik vragen om als eerste de dames en heren van zanggroep Mix onder leiding van Jacqueline Feyenoord, dames en heren. Dankjewel Jacqueline, met heel jouw zanggroep Mix. Ons Close Harmony zangkoor Confetti onder leiding van Kenny Jansen. En een onwijs applaus, natuurlijk ook, voor de dansers van Dizzy Dance, dames en heren. En onze vrouwelijke solo-artiesten, onze solisten. Mag ik een warm applaus voor Caroline de Schrijver. En ook een solist vanavond ons midden. Mag ik een applaus voor Tom Mulders, dames en heren. Vanavond is deze avond mogelijk gemaakt door de Koninklijke Harmonie Euterpe. Met heel veel, ja, inderdaad, er worden bloemen gebracht, natuurlijk, dat hoort erbij. Precies, een applaus voor deze dames en heren, inderdaad. Top, dank jullie wel. Heb je een bloemetje te veel, Frank? Een bloemetje te veel, kijk, ik ga zo meteen nog naar de dirigent. Dames en heren, en mag ik een onwijs applaus voor de Koninklijke Harmonie Euterpe voor het organiseren en mogelijk maken van deze avond. En natuurlijk, en je hebt er nog een preekton. Een onwijs applaus voor onze maestro van vanavond, Tom Rozen. Tom, jij hebt iedereen hier mogen bedanken. Wij willen jou namens de Koninklijke Harmonie Euterpe en alle artiesten ook bedanken voor jouw bijdrage. Dank je wel. Dankjewel. Ik ben nog gaan staan. Ja, Tom, volgens mij hebben we een korte dan. Waar is open inderdaad, daar heeft jullie al zin in. Jullie bedankt. Mag ik een applaus voor iedereen die alle artiesten die hebben meegewerkt? Dank jullie wel, dank jullie wel. En dat is goed gedaan, dames en heren. Geniet van de afterparty. Voordat Tom en jongens op lijn staan, voordat hij inderdaad weer met zijn orkest een laatste stukje spelen, wil ik even de regie bedanken. Die was vandaag in handen van Wilbert Klaassens, ondersteund door Frank Scheffers. Natuurlijk bedanken we ook Sander Emmens voor de coördinatie van het geluid en alle medewerkers van de Schouwburg. Dames en heren, ik wens jullie zometeen na deze toegift nog een ontzettend fijne afterparty. Heb het goed, een hele muzikale groet en graag tot de volgende keer.